Gaat u alle zitten? Ja. Welkom, familieleden, vrienden en andere bijeengekomenen. Voor de herdenking van Lex. Ja, dat wil ik niet zeggen. Sorry, verkeerde boekje. We beginnen even opnieuw. Goed. Lieve vrienden, opa's, oma's, tantes, ooms, jongens, meisjes, papa's, mama's, broertjes, zusjes. En in het speciaal natuurlijk Donna, die haar gezin vertegenwoordigt. Vandaag zullen Sophie en Sky met elkaar in het huwelijk treden. En het verheugt me om te zien dat... Nee, stop. Je vergeet iemand. Welkom Sophie, haar vader. Sophie, je vader is hier. Ja, dat weet ik. Wat? Ik heb hem zelf uitgenodigd. Maar hoe? Ik bedoel, ik weet zelf niet eens wie van de drie... Oh shit. Daarom zijn ze natuurlijk alle drie, of niet? Oh, nee. Oh, ja. Mam, het spijt me ontzettend. Kun je me ooit vergeven? Nee, kan je mij ooit vergeven? Mam, al had je seks met 100 mannen, je blijft mijn moeder en ik hou van je. Ik had helemaal geen seks met 100 mannen. Wacht even. Dus als ik het goed begrijp, is Sophie misschien van mij of van Bart of Harry? Ja, ja, klopt, ja. Maar het is wel je eigen schuld, je slaat niet zo'n toon tegen me aan. Ja, als jij mijn moeder niet had gedumpt. Gedumpt? Nou, zo is het helemaal niet gegaan. Ik was verloofd. Ik ben terug naar huis gegaan omdat ik vond dat mijn verloofde daar recht op had. Ik ben meteen teruggekomen. Wat? Ja, ik heb tegen Loes gezegd dat ik niet met haar kon trouwen en ben meteen teruggegaan. Waarom heb je niet even gebeld? Omdat ik dacht dat jij stekend op je kamertje op mij zat te wachten. Was dat even dom zeg, want in werkelijkheid hoorde ik dat je met een of andere kerel in een bootje... Puntje, puntje, puntje. Dus ik zei tegen me dat ik een enorme sukkel was. Ja, en omdat er bewijs is, ze met mij getrouwd. Dus als jij werkelijk... Zou ik even mogen interromperen? Oh, Harry. Donna, die cheque die kan me gestolen worden. Hou, alsjeblieft. Ik vind het gewoon geweldig om een derde papa van Sophie te mogen zijn. Dat is meer vaderschap dan dat ik ooit had durven dromen. Donna, je was de eerste vrouw van WeCute, maar ook meteen de laatste. Weet je, er zijn zoveel soorten families en nou ja, jouw familie is jij en Sophie. En ja, ik had het je al een tijdje willen vertellen, maar... ik ben al jaren gelukkig met Jan Hendrik. Dank u! Sophie, we kunnen natuurlijk ook laten nakijken als je het zeker wil weten. Wat mij betreft het had ik gelijk. Eén derde papa van jou vind ik meer dan geweldig. Ja, ik vind het ook geweldig. Het is met vaders net als met de tram. 20 jaar lang wacht je erop en ineens komen er 3 tegelijk. Weet je, ik weet niet wie van jullie 3 mijn vader is. En het kan me ook niet meer schelen. Ik weet nu eindelijk wat ik wel wil. Sky? Laten we niet gaan trouwen. Wat? Oh, hè? Wat? Jij hebt het toch niet zo nodig. En nou ja, ik heb mijn hele leven nog voor me. Zullen we weggaan van dit eiland de wereld in? Sophie, ik hou zo ontzettend veel van je. Zeg, Donna, wordt hier nog getrouwd of zijn we hier voor niks? Ik weet even helemaal niks. Ik ga lekker zitten. Stop. Ik vind het zonde van zo'n mooie bruiloft. Nou, wat dacht je ervan, stuiveling? Je moet toch iemand kunnen rondcommanderen op dit eiland? Je bent zo gek. Bigamie is niets voor mij. Bigamie? Nou, voor mij ook niet hoor. Ik ben gescheiden. En weet je, ik ben al 21 jaar verliefd op je. En vanaf het moment dat ik je aankwam, ik sta te popelen om dat te bewijzen. Dus kom op, Donna. Dit is maar voor de rest van je leven. Oh.
Woo!